kunnen. En jij moet zo kort hebben. Nee, dat hield niet. Zag je als je een band trekt. Het zit graag in de banden, joh. Dat is leuk, hè? Het is toch altijd hetzelfde die zondags moeten werken, joh. Dat is toch wel erg. Hè? Just wie die Prüche. Ja, dan zeg ze door, Prus. Gute Sache. Ja. En wat kreeg er weer gewoon? Ja, televisie? Ja, zeker. Dat is een Duits bladen. Een van Ramon. Hé, daar mogen we weer denken. Wie heeft het?
Omloop, je gaat er nou een keer. Dat nog even. Ja. Zie je vraag. Die moet ze achter. Die had met gelopen. Yes. Van het haakbeen, van het haak. Als je bedoel je, hè? Pas snel.
Veel doeven, geen voor en geen geld. Ja, ja, van wat dan ook, ja. En 120 euro voor zie je. Dat is de kloot met reis. Ja, dat weer. Dan moet een beetje weer, Dat is goed hoor. 120 euro. 120. En hè? Wingen zullen ter zaki. Katja, wingen zullen ter zaki. Zeg ze hallo. Wat is die slang daar? Is het Katja Epstein is dat, Shaki? Als ze maar willen wat geeft. Als ze maar moeilijk wat mensen. Ja. Dat heb ik gemaakt. Deze meneer, Goed. heb ik lang niet meer gezien. Ja, maar ik zit er bekend nummer toe. Ja, dan wist ik maar naar boven, joh. Hè? Hey, Jacques, hast du de band, hè? Nee, jong, bist du gek? Hè? Dat is gewoon niet, dat is voor de beestwagen. Is het allemaal erop? Jo, joh.
Ja, vanavond om 11 uur in het journaal. Ja, binnenkort dan... We moeten doorheen kunnen. En heb je zin strips kunnen maken? Genau. Wie vorig jaar? Ja, ik kan dat denken. Je ziet toch niks, hè? Je ziet toch niet goed, hè? Mensen zeggen zo dat het dan ook is, hè? Dan de volgende week. Zie je
Ik ga op 2. Nee, dat moet zo komen. Het helemaal gaat laken zo, die commandeer man. Nee, ik commandeer niks. Hoe commandeer nog? Commandeer maar jongen. Ja, hoe komt die reis nu? Aan de Rijksweg. Nee, de moet dat door. Bijvoorbeeld uitlopen op de 3e pool, zal ik zeggen, van aan de bank af. Enge. 3,5 pool zo gaat. Wie man? Vanaf de bank? Ja. We moeten. Moest ze daar ook nog hebben? Kan ze nog op terug laten komen? Kom maar de aarde komen. Er geld gewoon nog even van. Oh ja, dus dat. Dat wil ik er even liggen. Hé, daar gaan ze die les hebben gedaan. Hé, Hé, wat je doen? Jo. Ik er terugkomen, zo wie het is van redden. Ja, ja. Laat één naar pool storen. Recht, Dirk. Check, go. Dit stuk alleen. Dus we kunnen het aanhoren hier. Nou, dan hebben we natuurlijk nog vallen. Dan vragen we alles aan en dan... Wat is nog niet? Oei, we moeten wat iets aan het gang zetten. Arie, we doen het gewoon, joh. Gooi maar kapot. Nog een oude Gulpen nou. Geboren en getogen in Gulpen. 30 jaar gewerkt voor meneer Rutte. Voor hem rijker te maken. En Huub Gerritsen werd armer. Maar jong. Ook het oude Gulpen nou. Dat is Robert Mertens. Ja. Gulpen geboren. Filmstoor. Die op de melkfabriek was. Oh, die heb ik gezien. Is die gezien? Dag meneer. Morgen. Morgen weer. Goedemorgen. Nou, ik wil best even goed leggen, maar toch Boudewijn had ik goed gezegd, ik weet niet met had. Ik weet niet met had. Want het betaal ik door, dit is niet van een mum van het is. Ja, dat is niet. Ja. Maar dat ik van dat heb je niet, ik moet het klinken. Dat zullen allemaal klinken. Morgen. Komt u ook naar de groenteman? Nee, Komt u ook naar de groenteman? ja. Ja. Kom
komt hij ook naar de groenteman. Ja. Goed zo. Was er mee geholpen? Jo. Nou, er zit een paar goed. Ja, Die vind ik ook schön. ja. Kijk, dat staat veel. Oké. En normaal wil ik maar je troten die hebben we. Kost ook drie stengelen. Of lang stengelen. Nee, ja, gewoon. Ik heb er wel erop. Morgen, morgen samen. Echt oude hulpenaars, hè? Wat hè? Echt oude hulpenaars, hè? Ja, dat moest je erbij zeggen. Ja, sowieso. Zeker. De wedstrijd is in de vuurwerk. Zo wil ik mooi. Oh, dat is staan. Ja, dus nou, dat is het weg. Dan heb je weer. Morgen. Morgen. Ja, best wel veel meer. Nee, het nieren. Hè? Het nieren. Die film, waar komt het op te staan, Jack? Ja, maar ik weet nog niet. Kom. Zo. Haha. Zie je? Die Jan. Ben. Zo stond het. Dat is wel een stuk toch wat aan. Met wie schwarze? Nou, dat is een goed bier. Jo.
meneer. Ja, dat is goed. Heb je onder de bus gestaan net? Nee, ik heb vanmorgen uit de body geworden. Als du da Platz gehabt hast, anzunehmen. Die haben wir schon 10 Jahre ausgegangen. Is dat de pers dat wat door, jongens? Ik weet het niet. Wacht, Sjaak, ik zit me zo, ik moet dood. Toch me ook een stroom, ik heb er nooit op de penning gehangen. Dat je op de meneer met knappen de penning. Ik hoor niet. Doe maar, laat je juist. Ja, maar de heeft ook weer dat papier mee. Het ja, die geeft het mee. Weer ligt jullie gaan. Hoe weet wanneer jullie gaan? En met rook erop is het leuk, hè? Hè? Is het leuk, hè? Ja. Dank je. Laat hoor. Echt 12. 12 10. 12 10 is het. 12 10 is het weer. Even de bloemen. Zit dat alleen aan? De stempels voor u. Dat mag ik doen. Dan nog maar papa. Ja, dat is niet uit. Dan moet Nou, we zijn dus gewoon op de... Deze is het. Oh, dus voor mij met hun met Tjeertje voornamelijk in de... Dan mag maar eenmaal, ja, dat. Ja, dat is een dikke buis gestaan. Prima. Oké. Doe de temmen gaan. Mooi hè? Ja, hè? Hier wordt deze lijst, hè? Ja, ik zal hem eronder leggen. Is hij er ook? PS en Hommelboom. Over in de omroepen. Aha. Ja, ik was wel lekker thuis. Was me wel slecht. Ja, ja, wie. Had te weinig licht, de man kent die niet.
niet leuk. Oh, die dragen niet. Morgen. Denk dat gaat op? Ja, moet ik afvragen, dat weet ik ook nog niet. Niet afvragen, dan smokt ze niet verder. Weet ik nog niet. Nee, ik wil hem. Kan een mensje lopen. Ja, maar ik heb normaal niet dat je op. Hoe lang het duurt? Dat vers. Kom, we gaan zo stranden. Ja, meneer. Ja, Nee, moest er derken veel. dat lang het door. Zo werkt nooit veel presidenten meer. Tenminste, die is alle rang goed. Ja, maar van half 10 waarom is het? Zoals je al 8, 10 maar zegt. Dingen willen dat goed. Heel lot dan, hè. Waarom niet? Dat wil dus 3 en dat is ja. Dag, Sam. We kunnen voor, hè. Ja, ik heb binnen goed. Als je niet beter op zijn kunnen doen. Dat is het. Oh ja. Hast du das noch nicht mitgefallen? Ik kom toch niet goed gelegen? Boah, ligt genoeg. Nee. Daar. Ergens. Inkster. Er waren lang draaf gevallen. Moet ik sneeuwval in de streep? Sneeuw. Sneeuw? Precies. Ja, dat moet ik wel weten. Als het... Is dat geen bende? Nee, heel goed. Nee? En ervoor.
Zeg het ze maar. Zeg het ze maar allemaal. Zeg het ze maar, joh. Wordt op de pad gedogen. Morgen! Ja, is nog geen binnen. Is nog geen binnen, jullie moeten nu naar binnen. Wist mich toch niet aan? Ja, ja. Nee. Hallo.
lachen? Jo, sowieso. Blijf lachen. Of nee. Kom maar zo. Ja, schaffen, joh. Zo, provincia, jongens. En de Manu treft het Manu, hè? De tollen denk ik zingen er ook, hè? Ik kan nog nooit. Ja?
hier kan ik. Ja, en dat heb ik gedaan. Dus ook kun ik langskomen en denk, nee, nu is het nog altijd niet meer. Ja, ja. Wat zei je daar? Wat zei je daar? Dat loopt over. Jaco! Danke! Ja. Hoi. Christian. Wacht even, laat die jongen even erop. Kom maar, daar wandelen van het haaf. Hey Frank! Ik laat ze gaan. Weet je waar we vertrokken zijn? Je ook te laat? Allerlaatste. Ja, je hebt het ook gezien. Johnny, goed erop. Oké.
Kus Agnes. Binnen hoor. Wat een blam, nee. Vaak er maar op. Wat is er dan, hè? Krappen even voor de weg. Ja. Zie je? Leuk. Leuk. Kom hier. Zaak op video. Zaak, voor Willem op video, hè? Best op beste. Het is wel Ik heb toch gezegd dat het werkt. Ja, dat is niet op. Goed zo. Straks wordt de tweede startschot van het Nationale maar daarvoor hebben we nog een mogelijkheid. De aanbieding van de uniformen van de leerlingen. Ja. Zoals u misschien gelezen heeft, onze publicatie zou dat de burgemeester doen, maar in andere overleg is besloten dat inhoud van het uniformencomité de uniformen aanbiedt aan het leerling. Nu wil ik nu het woord geven aan de voorzitter van het uniformencomité, dus mevrouw Biesland, om nu over te gaan naar de... Geachte aanwezigen, als lid van het uniformencomité van de Veldlopers wil ik graag een enkel woord tot u richten. U kunt begrijpen dat deze avond voor de Weerstede Veldlopers een feestavond is. Naast de start van de tweede nacht van Gulpen krijgen ze vandaag voor nieuwe uniformen aangeboden. Voor de Veldlopers is dit de derde keer dat ze uniformen krijgen in een tijdsbestek van 19 jaar. Al 3 deze keren hebben we kunnen rekenen op de steun van de Gulpener bevolking. Dit is toch wel een bewijs dat het overgrote deel van de Gulpenaren de wandelsport een warm hart toedraagt. Want zonder uw steun is dit echt niet mogelijk. Hiervoor dank ik u namens het uniformencomité allemaal hartelijk. En ik hoop dat we ook in de toekomst steeds kunnen rekenen. Nu wil ik overgaan tot het symbolisch aanbieden van 1 uniform aan de vereniging. Het jongste lid van de Veldlopers draagt het uniform dat ik hierbij aanbied aan de voorzitter. Namens het uniformencomité feliciteer ik u met deze fraaie aanwinst. En ik hoop dat u er veel plezier aan zult beleven.
Als u morgen met de veldloper wilt feesten, kunt u allemaal terecht in Timpaan vanaf 11 uur. Daar we voor het afsluiten van onze actie een vroegscheppen organiseren. Tot ziens allen tot morgen vroeg in Timpaan. En nogmaals bedankt. Van wandelsportvereniging De Veldloper. Ondanks het feit dat het weer een beetje minder warm dan het verleden jaar en er ook andere activiteiten zijn, staat de markt weer aardig gevuld met belangstellenden. En dat mag weer een bewijs zijn dat de veldloper zich mogen verheugen in een warme belangstelling en sympathie van de bevolking. Die verdient die ook ten volle. Getuigen ook het feit dat u vandaag zo'n prachtige nieuwe uniform hebt gekregen en ik feliciteer u de voorzitter daarmee noemt en ik geloof namens de hele gemeenschap van harte. U staat zo meteen aan het begin van weer een enorm gebeuren. In 1977 organiseerde u voor de eerste maal de nachtgezeten en die organisatie was zo voortreffelijk dat we onze Facebook nu weer om een succes te bespreken gezien ook de deelname die we vandaag hebben. Ik wens u heel veel succes en dat u morgen tussen 9 en 12 al met succesvolle lezingen nog meer rustig worden kunnen zeggen dat het weer zo geslaagd was als verleden jaar. We weten dat er weer een internationale deelname is. Ik wil mij beperken tot een bemoedigend voor aan allen. Goede erfolg, bonne chance, goed luck, veel succes. Test 1, 2, 3. Ja, dat vertel maar. Wat zou ik daar veel vertellen? Mooi weertje. Joerenberg. Ja, veel meter. Loopt ze zo goed? Ja. Dat zie ik er, sowieso. Alleen zit op de knie. Wij lopen wat in de motor, de eerste keer, ik geloof voor de eerste keer, dus... Is die al veel achter geloof? Ja, we zijn hier al. Ja, die competitie nou is binnen, wie aan de andere hand. Aan het shoe of nou, ik vind het nu metvallen, moet ik zeggen. Zolang ze blokken doen blijven, vergeet het altijd. Als die gewoon vrieven, dan... maar ik vind het gewoon best metvallen. En voor dit natuurlijk niet warm is. Dus gelukkig als het warm wordt, dan hoopt het toch wel de afgelopen week. Die steden toch op. Ja, zo steeds, hè. Ja. Wat is er in de race? Ja. Goed voor de wagens toch? Ja. Wat anders zo naar begang. Très bien, très bien. C'est bien organisé et on reviendra encore. Ah oui, ça c'est bon. Il chauffe, quoi? Oui, le petit pied là. Ah oui. Alors je dois changer la bottine, hein. Ah oui. Parce que ça fait pas mal, mais ça chauffe très fort. Ah oui. C'est bien, hein. Ah oui. Oui. J'espère, n'est-ce pas? C'est la deuxième fois que je viens, hein. Oui, c'est la deuxième fois. L'année passée. Ça va. Een zwoer achter de rug. Hè? Een zwoer achter de rug. Ja, een zwoer.
Daar kun je de berg op. Jij goed gedoe. Dat is wel blauw. Die wel blauw. Liggen weer doet erin, hè? Die weer voor je, dat houdt er aanlopen. Nee, die houden aanlopen. En de ding, de boutique wordt al hier. Met SLV-sport interviewen. En dit voer. Iedere rapport. Zo zijn we heel niks zaken. Dat je niet gaat, ja. Ja, maar we hebben voetbal in de kale, de andere Dan doe je ze daar. Dat wil Jan ook hebben. Ja, dat Jan moet dat hebben. Ja, goed hè. Ja, moet maar. Zo niet, jongen met apparaat en aanslag. Ja, ja. Dat is smaller, heb je daar weer al gekeken? Ja, dat is 4 dingen. Ja, maar ja, ik dacht. Ja, weet je, een SLV-sport, dat is wel. Organisatie van de naamfiguur. Dat is toch uniek? Ja. De organisatie van de Nacht van Gulpen, de organisatie dat is eigenlijk deze organisatie gedaan is, dat werd weer gedacht aan de nieuwe organisatie door het aanvragen van de toch Biederbond. En zo gauw we voor de datum hebben, dan beginnen we met de publiciteit. We proberen ook voor het komende jaar weer in samenwerking met de Limburger. We hebben toch dit jaar weer heel veel plezier van gehad. Door samen met de derde Nacht van Gulpen te kunnen organiseren. Nu valt het nu toe. Dit is Nacht van Gulpen goed. Het is weer geweldig. We hebben dat ook kunnen zien gisteravond. Op de maat bij het vertrek van de deelnemers. Zeker moet ik daarbij vermelden dat ondanks de wereldkampioenschappen op de televisie toch veel mensen naar de maat worden gekomen voor het wandelfestijn mee te maken. Goed. En nu met afvallers daarna, gaat het ook nog? Op het moment dacht ik dat 13 uitvallers zijn. Ja. Dat zijn er 12 weniger als het vorig jaar. Ik dacht dat ze toch meer getraind hadden daarvoor. Want de ervaring wat ze het vorig jaar hebben gehad is de Nacht van Gulpen toch een echte zware marathon voor de wandelaars. Ja. Dank je. Maar dan kun je dus wel hem zeggen, ik heb er nu 150 opgelopen. Nee, dat is dat. Nee, ik moet die zo, nee, joh, was niks. Dat vind je ook heel joh, zo. Met die eierjangen had, is dat niks. Nee, dat klopt. Maar als die eierjangen had, dan is dat heel jong hier, man. Maar dat is het fijn schoon, hè. Dat is het mooi schoon. Hier, man, dat is met dat pure leren, wat. Ja, die, hè. Nee, maar ik bedoel, dat is een goede schoon. Of dat je met maar goeie, ja. Van de Riederwaard, dat jij, dat heb ik nog gezegd, jij, maar dat is een nodig voor Ook dat. Ik kan hier nog lang zitten. 24 op een nodig voor. Ik kan hier nog lang zitten. En zo bij de brieven. Goed samen zingen. Wat had ze dan nou daar, ja, Pieter? Wat had er dan? Wat had er samen de vaan dragen. Hey. Ja. Ik besteek, doe de vaan. Hé, had hij met gefilmd toch? Huurst u niet? Had hij niet gefilmd? Ja, hij had toch met de klomp. Dan moeten we ook ja, nog even, hier moeten we lullen. Hé, vraag hem Gert. Dat ze de beste wandelen allebei. Bij Lutwiman. Jongen, ik geloof me dat niet goed kijken. Ik naar jullie hebben een rayon 4 weg. Zo is het. Ja, en ik vind het een ander verhaal. Ja, mensen die hebben niet op de reep. Dan moest de mensen daar even leuk van die op de reep. En zit ik toch nog op de fruitshoppen? Wat mijn stoot daar? Mijn leven. Hé, het hebben we aan de tekens zitten. Ja.
Hey. Ah, monsieur. Hey, Jacques, kom eens hier. Kom eens hier. jongen. Hey, kaart. Wat heet hij hier? Wat heet hij hier? Luister, als ik goed geïnformeerd ben, zullen er dit jaar voor de tweede keer op de navelgulpen. Wie is het zich dit jaar bevallen? Het vorig jaar heb ik gehuurd dat er echt leuke herinneringen erover had gehad. Heel leuk. En wie waren het dit jaar? Dit jaar is het schön. Maar voor mij gaan ze wel, ja, Jans onreëleerd jongen. In wat voor opzicht? Met momenten, ze zijn voetje jongen, 7 en een half. Dan gaan ze je masseren 6 en een half. En met momenten gaan ze je slopen naar boven. En dan zijn die hier op een variant van 6 en een half en aankomen. Met die hand die dan moeten jaren vergeten komen. Met die dan normale tempo jongen moesten ze immer aan 6 en een half jaar jongen gaan. Zijn momenten, je weet dat Jans de plotung is, te reageren willen, want ze wel te vlot jongen gaan. En dingen wel een lang distantie van 70 kilometer, je moet 6 en een half kunnen juwen. Tussen 6,5 en 7 is een halve kilometer. Dat is het. Dit was de mening van een deelnemer uit België. Voor mij? Hij is onreëleerd. Hij heeft zich bieden. Onreëleerd, jongen. Ik ga 3 maal Bliebrich hoe verliezen, jongen. En wanneer die op een Bliebrich? Om 7 uur en het was nog wanneer je door was, om 7 uur hebben we een Bliebrich goed doen. Dat zijn 60 kilometer van een Bliebrich naar Hoeverlies. En dan had ik 11 stunden vernuurd. En dan heb ik 3 maal 20 minuten in, dat is een stond. En dan had ik 10 stunden voor te juwen. En dan had ik de moyenne van 6 kilometer en dan kom ik punkt 6 uur en ik was voor de deur aan. Dan kunnen ze mee juwen. En dan had ik niet vlotter en niet langzamer. Ik jong steeds. Ja, maar goed, dat wordt niet langzamer. En we gelopen in Maastricht, Brussel, dat ging op de seconde. Die liepen op de seconde, werkelijk, we waren gewoon te gek. Maar dat moest ja. Dat kan toch niet de eerste dag? Wij gaan Paris-Verneuil lopen met een jeep, hè. Dat waren 110 kilometer, hè. 110 in één stuk terug, hè. Wel ook met rust, hè. Er kwam 3 minuten na de tijd kwam hij op 110 kilometer in Verneuil. Weet je wat dat zeggen wil? 3 minuten op 110. Dat had immer dat tempo, ja. Dat is te lang. Dat vind ik te lang. Ja, dat oor is te lang. Hoeveel is dat? Pas op, die wat nu komen, hoor. Die wat nu 25 minuten komen, hoor. En die met ons heel goed, want ja, dat schön, hoor. Ja. En we gaan je ja weer doen. In momenten is je ja worden. Allee. Pas op, ik ga kilometer krijgen in het poort, hoor. Dat is niet dat ik met 2 kilometer gaan, hè. Maar dat is ja, daarom door naar de 12. Nee, kameraad, ik ga langer niet in een zakje, wie een elefant, dus ze weet niet meer, je loopt dieper, wie een stier. Och, daar had het Engels goed. Ja, pas op, dat is een schoer, ik heb Laura, dat is het poort, hoor. Dat is ook niks, dat doen we nooit. Ik mag de 4 dagen van Apeldoorn, en mag de 4 dagen van Nieuwland. Niet dat. Ik ga nou in Laura je halen, 10 jaar zien, dat is nog niet dat ik er zo naar dan had ik, 80, 90 kilometer had ik erop gegaan, had ik er 10 erop gegaan, 20 erop gegaan. Gaan ze aan het vloot daarnaast zwemmen. Hou ik het naast van jullie, moet ik dat aandoen, hoor. Maar ik moet die leien, jongen. Toen we de 4 dagen tocht maken van de Ardennen, ja. Ja, het zijn 130 kilometer. Is, eind juni is dat, hè? Ja. Ja, maar ik dacht van dat. Is dat die keer? Nee, jij zal een hoofdvalie, een barstuin, een jaroos en dat ding. Toen ik die maken die 135. Ja, dan er nog, ja. Kan ik hier nog een paar, toen nog van je kilometer. Dan heb je niet aan de Apeldoorn, hoor. Weet je dat, jongen, brengt kom ik alleen maar naar met de bezwaren. Ja, hallo? Wat is dat toch? Ik ga blogen, daar is dat hier. Zal ik dich spreken, Jacques, doe een keer. Mag ik spreken? Dat spreekt den dingen, dat kent het fijnste wie van je lippen komen. Dat spreekt dat niet, niet. Oh, maar Jacques, ik spreek Ger. Hey. Ja, ik weet dat het ja spreekt. Geen blauw. Nee, ik wil het hier niet opsterken, ik kon deurig, man. Ik ken de ja, wanneer het zo loopt hier. Als je dat opgestoken was, sterk ze niet op, man. Doe er ook zo.
Is het een filmmuziek? Ja, het is muziek. Het wordt warm, jongen. Zo mensen staan aangehouden. Dat is toch met mij in verstaan. Maar we zijn nog weer over aan het juwen. Dan loopt ze weer lekker promis vanaf. Ja, niet dat ik zo dacht dat ik moe ben. Ik maak dat liever. Ik maak dat ook voor 4. München-Gladbach voor 4. Toch 104 kilometer. Ik hoor een kilometer voeten. Sorry, die hier ook alles is gebroken, alles is gebroken. Ik moet ja niet meer wat anders gewoon. En dan is een aantal hier, jongen, je niet genoeg. Maar 60 kilometer rijden. Ja, dat is dan niet een vloek dat niet, waar? Niet dat ik moe ben, ik maak nou 50 kilometer, dat er nou 70 zijn, dat er 110 voor mij zullen we niet geloven. Dan zie je het aan. Niks dan je een veel. Dat is een Mariechen, jongen. Wat is zo verder goed? Dat kan wel een einde zien. Ik kan wat maar zien. Ik kan het einde heen. Lekker, wie je maakt, dat gaat ook met Inge jammer, maar dat mag ik zeggen. Dan kan me dat wel eens een ding moeven. Nee, zaak. Ach. Hé, waar u verder heen? 8 uur, kopen ver aan. Hoe vind je hier deze wandeltocht? Ik heb hem niet meegelopen, dus geen beoordeling. Geen beoordeling. Maar als je mee zou hebben gelopen, wat zou je dan ervan vinden, denk je? Pet. Pet. Dus met één woord pet. Oké. En jij, jongeman? De beste Genever was goed, ja. De beste Geneveren. Was hij echt goed? Ja, zeker. En dat wandelen zelf dan? Nou ja, de eerste 10 meter, dat was... Oh, de eerste 10 meter viel nog wel mee, ja. Daarna... En wat vond je van de natuur hier? Machtig, ja. En van die mensen wat hier wonen? Op de vroege morgen? Slaapkop. Allemaal slaapkop, oké. Hier zijn we dan weer in Studio 4 over en sluiten. Deze wandeltocht hier. Ja, wat moet ik daarvan vangen? Wat eet ze keer wat ik vond? Ja, ik weet het niet hoor, het komt van jou. Oh, kan het plaats? Ja, hier zijn van de Hilversum 3. SRV Sport. Wat vind je van deze organisatie? Ja, wat vind ik dan wel? Harder. Dezelfde proberen, dat moet ik goed zien. Oh, dus moet het goed zijn. Allee dan. En het weer? Het weer? Mooi. Mooi. Ah, dat valt alweer mee. Dus dat is uw enige relatie over dit weer? En over deze wandeltocht? Ik kan ook zeggen dat het regent, maar dat mag ik geen wezen. Noem maar iets. Oh, dat Jan. Meneer. Stil, die stil. Zet het dan eens stil. Hoe vond je het vandaag? Prachtige nacht, hè. Prachtige nacht? We hebben hard gelopen, die jongens. Ja? Ja. Ja. Dit is serieus, ja. Ja? En nou, we gaan nog eens kijken als ze aan de gulpen komen. Oh, wat denkt u nu? Hoeveel uitvallers? Hoeveel uitvallers? Nou, minimaal, hè. Er zijn er een paar uitgevallen. Een stuk of semmelig zogeet. Geen woorden? Nee, ik kan helemaal niks vertellen, meneer. Ik kan er niks Ik ben er pas aangekomen, dus ik kan hier niks vertellen. Ik weet hier helemaal niks van. Niks van? Maar u lacht de hele tijd. Dat moet erbij, hè? Ja. Ihr zwei schon selbst entscheiden, ich hab euch beide gern, mir ist egal. Ich will als Fremde nur erleben, wie hier die Fischer Feste geben, wem ich zum Fest gehör, ist eure Wahl.
Juan. Dorthin zu dem Fest der Insel und kommt nie an. Der Wind weiß allein, warum es nie wieder kam. Das Boot mit den beiden Fischen und San Juan. Da sagt das Mädchen zu den beiden, das müsst ihr zwei schon selbst entscheiden. Ich hab euch beide gern, mir ist's egal. Ich will als Fremde nur erleben, wie hier die Fischer Feste geben. Wem ich zum Fest gehör, ist eure Wahl. Mit den beiden Fischern von San Juan. Das Fest zu der schönen Insel kommt nie an. Der Wind weiß allein, warum es nie wieder kam. Das Boot mit den beiden Fischen von San Juan. Du hast so etwas, das reizt mich, doch das ist nicht nur allein. Ich fühle, ich möchte gerne ein Leben lang bei dir sein. Ich glaube, jetzt wird es Zeit, dass ich dir was sag. Die berühmten 3 Worte will man heute nicht sagen. Die berühmten 3 Worte, die sind heute tabu. Doch ich bin da ganz anders. Ich sag das, was ich denk. Die berühmten 3 Worte mach ich dir zum Geschenk. Die berühmten 3 Worte mach ich dir zum Geschenk. Die berühmten 3 Worte, ich liebe dich. Die berühmten 3 Worte, ich liebe dich. Die berühmten 3 Worte, ich liebe dich. Die berühmten 3 Worte mach ich dir zum Geschenk. Und klingt's auch etwas pathetisch, ich meine es so, wie ich's sag. Ich glaube, da gibt es keine, die diese 3 Worte nicht mag. Drum sag ich sie ja auch immer wieder zu dir. Die berühmten 3 Worte werde ich immer dir schenken. Die berühmten 3 Worte hörst auch du immer gern. Viele zärtliche Stunden warten noch auf uns zwei. Die berühmten 3 Worte, die sind immer dabei. Die berühmten 3 Worte, die sind immer dabei. Die berühmten 3 Worte, ich liebe dich.
3 goldene Münzen im Glanz der Sterne hinein und ein Traum wird wahr. Ich halte dich fest und wir beide fühlen, noch nie war Liebe so nah. Ich sag zu dir, ist es ein Traum, dann lass ihn leben. Ich will dir heute alles geben, bis der Tag neu erwacht. Sommernacht in Rom und wir beide träumen. Sommernacht in Rom, dieser Traum wird bleiben. Der Zauber der ewigen Stadt führte dich zu mir. Ich fliege zu den Sternen neben dir. Sommernacht in Rom, sie geht nie zu Ende. Sommernacht in Rom, unsere Herzen brennen. Es ist die Glut, die ewig lebt, nie vergeht für uns zwei. Und am Morgen, als wir erwachen, gehen wir noch einmal den Weg der letzten Nacht. Am Brunnen sehen wir die Kinder spielen, sie halten in ihre Hand, was uns Glück gebracht. 3 goldene Münzen im Glanz der Sonne erzählen, das Märchen ist wahr. Wir schauen uns an, denn wer liebt, muss alles geben. Dieser Traum ist unser Leben, jeden Tag, jede Nacht. Sommernacht in Rom und wir beide träumen. Sommernacht in Rom, dieser Traum wird bleiben. Der Zauber der ewigen Stadt führte dich zu mir. Ich fliege zu den Sternen neben dir. Sommernacht in Rom, sie geht nie zu Ende. Sommernacht in Rom, unsere Herzen brennen. Es ist die Glut, die ewig lebt, nie vergeht für uns zwei. Sommernacht in Rom und wir beide träumen.
zu Hause, dort bin ich König, so wie im Märchen. Der Bergwind lässt Blumen tanzen, saust die Wipfel sanft im Spiel. Am Sonntag, da steig ich hinauf in die Berg, ich singe und lache, weil ich glücklich bin. Die Sorgen, den Kummer, lass drunten im Tal, Refrain liegt mein Herz in den Wind. Die Sorgen, den Kummer, lass drunten im Tal, Refrain liegt mein Herz in den Wind. Es war an einem schönen Tag, an einem Tag im Mai. Es blühte schon der rote Mond und du warst auch dabei. Wir gingen beide Hand in Hand vorbei an Ficht und Tann. Und unter uns der Wildverhaft, der viel erzählen kann. O Heimat mein, wie bist du doch so schön. O Heimat mein, ich muss dich wiedersehen. Ich war so lange fort von dir in einem fernen Land. O Heimat mein, komm, reich mir deine Hand. Ich möchte noch mal die Wege gehen, wo mir die Lerche sang. Ich möchte noch mal die Eiche sehen und auch die alte Bank, wo ich so oft gesessen hab, so manche schöne Stunde. Und wo ich auch die Liebe fand. Melodie der Heimat, Heimatmelodie. Wer die Heimat liebt, wie wir, vergisst dich nie. Melodie, Melodie der Heimat, Melodie vom Glück. Bringt die schönsten Bilder uns zurück. Da sieht man Berge
proberen dat uit te lopen. Betekent dit dat het dit maar ook weer worden? Ja, ik denk wel. Wat vinden ze daar nou hier? Ja, het is langlopen, ja. Dat is 10 kilometer. Dus aan de bijna dat is lang, hè? Men moet het kunnen, ja. Ja, als je komt uit Rotterdam, dat is daar niet mogelijk te lopen voor ons. Dus je moet wel, ja, dat is allemaal, ja, klaar. Hoe hier is dat hoog, laag, ja. Hoog en laag, ja. Dus eigenlijk gesproken is dat hier aan dit vlakland. Is dat hier dus niks liever? Nee. Dit is dus iets meer woest, kleiner of zo. Ja. Dus ik vind dat dan een schöne weg ook. Ja, ik vind het een beetje, ja, het is voor ons onmogelijk. Ja? Maar voor de mensen als Limburg is dat niet. Hè? Nee, ze vinden dat het schön dat het hier gemaakt. Ja. Dank je wel. Okay. Robert, een uitje gesproken met een. Van uit Rotterdam, je kunt ons een andere ploeg pakken. Even zoeken. Guten Tag, Leute. Sie laufen jetzt mit? Ja. Sie nach von Gulpen? Ja. Was denken Sie, laufen Sie aus? Oder? Ja, sicher. Sind Sie auch Deutsche? Nein, Limburger. Van de Limburger? Ja. Wat denken Sie, lopen ze uit? Ja, zeker. Ben je dat heel zeker? Ja. En wat vinden we ervan dan? Wat ik ervan vind? Ja. Nou, geweldig hè. Geweldig. Vind je het geweldig dat je hier komt meedoen? Ja, zeker. En een mooi bakmoertje hè. Ja? Ja, zeker. Hebben we meerdere malen mee gelopen? Hier nog niet mee gelopen. Was er wel, hè, van Borgen zelf. Oh, dat is een klein stukje. Ja, dat is een grote Rotterdam. Dus, ja, vandaag moet je erbij wezen hè. Dat is ook. Bedankt voor het gesprek hè. Ja, Sessie van de redactie voor interviews dat afgenomen van een achter Gulpen hoe het staat. Wie denkt hier dat er hier gaat net op? Ja, dat weet ik niet, ik heb bijna niet gelopen. Dat je de eerste keer lopen, de eerste keer ja. En denk je dat je doet dat? Dat zal wel ja. We zullen het open gebruiken. Bedankt hè. Nou, wij staan hier voor het Dimpaan, voor het inschrijfbureau. Gaan jullie ze meelopen? Ja. En denk je dat ze zijn op? Ik ben zo verplaatst dat ik niet meedoe. En waarvan jullie, van waar komen jullie? Ik kom het halen. Het is een heel stukje hier vandaan, geef het totaal niet. Nou, dat weet ik niet, ik slap in. Ja, maar ik bedoel het wandelen zo, geef het totaal niet. Oh, of het daar niet bestaat. Het lopen. Ja, niet zo'n lange afstand. Ja, nee, niet te veel zien, maar het is anders op die berg, dus een uitdaging. Hè? Of bij een heuvel. Ja, dus, het is nu ook weer de tweede keer dat ik dat hoor. Maar wat is er zo'n uitdaging daar? Ik heb er een beetje uit. Is dat een vermoeidheid? Nou, op een bepaald moment kun je het toch nog niet door. Of dat is de bedoeling dat je niet meer kan. Ja, dan heb je dat door. Voorbereiding op Amsterdam. Ja. Wat zei je? Voorbereiding op Amsterdam. Ah, zo. Jongens, ik hoop voor jullie te sluiten op, hè? Bedankt voor de internet. Ja, mooie vroeg spreken we elkaar nog wel eens, hè? Oké, dan zijn we om 12 uur. Nou, ik weet het niet. Want ik kan een keer uit, toch? Goeiedag, mevrouw. Ik zou graag nu willen vragen, zouden we hier een stroom mogen hebben? Ja, maar dat is wel. Oh, iets dan? Goed. We staan dan nu hier, op het Marktplein het Oude. En we komen nu met de aantocht van de mast. Even wachten. Dan gaan we nu hier bij de burgemeester. Voor hier op te nemen. Ik zou zeggen, ga uw gang. Bestuur van de veldloper, dames en heren. Ik maak van deze gelegenheid toch eerst even gebruik om de veldlopers te complimenteren met het feit dat ze niet alleen verschrikkelijk goed floreren en functioneren binnen onze gemeenschap, maar dat we in geslaagd zijn om de beroemde Nacht van Grote voor de 5e maal te organiseren. Dus vandaag de eerste luchtrum ervan en het is voor mij een eer om voor deze startschot te mogen laten. Ik hoop dat jullie erin zullen slagen om in de komende jaren de Nacht van Grote steeds meer bekendheid te geven. De vereniging is een uitstekende ambassadrice van Grote en dat de Nacht van Grote een
grote naam gaat krijgen in Zilten, daarbuiten en tot in de verre omgeving. Nou, en het hele spel is natuurlijk ook begonnen om de mensen die hier in mijn directe omgeving staan. Ik schat zo 350. Het is een beetje alsof een stappen van de Tour de France vandaag gereden wordt. Massaal volk op de vloer, ideaal weer. Ik heb al een afspraakje gemaakt met een van de bestuursleden. De gemeentelijke bijdrage is vrij solier, maar wij hebben gezegd dat wij zorgen voor het weer, alsjeblieft. Wat betreft mij, ik zal u niet langer tegenhouden. We weten niet zeker of het knopje goed staat, dus als het een de eerste keer dan moet je het ook doen. Ik wens jullie allemaal een goede nacht in de goede betekenis van het woord. Er zullen ongetwijfeld enkele moeilijke uren komen, maar met de zon hoop ik dat het met jullie stel ook zonnig wordt en dat jullie de laatste woorden, want dat worden de laatste, de succesvolle woorden worden. Ik wens jullie allemaal een behouden thuiskomst en behouden is, nou laten we zeggen tussen 9 en 12 morgen in de paal of iets later, mag natuurlijk ook wel, want ik kan niet voor iedere keer wachten worden. Ik stuur u weg en u zult vergezeld worden van een ovationeel applaus van vele belangstellingen. U bent er even ingegaan. Dan zit hier gewoon de aftocht van de start. De startschot is gelost. En dan ziet hier de aftocht voor de mensen hoe ze zich klaarmaken voor de veldloop. Ditmaal hopen we dat het weer een groot succes wordt. Wie gaat het dan zo? Voor zijn eigenlijk te langzaam. Ken je nog te langzaam? Dus maar, het eerste stuk is nog te langzaam. Ja, het gaat te druk hè. We deden er al drukker hè. Ja, druk hè. Het is te druk. Ja, maar ook hè. Nee, ik ben niet te druk. Ik ben minder man gezellig, hebben we er toch wat bijeen niet hè. Oh, zo. Ja, je gaat lekker lopen hè. Wie gaat het dan zo? Vind je het druk? Nou, gaat lekker. Ja? Gaat lekker ja. Dat is gewoon mooi. Mooi. Nee, Hoe vind je het toch dan? Goed. Lekker. Ja, het gaat lekker ja. Hoe vind je de dag hier? Nou, nog steeds leuk hè. Ja? Nog altijd. Zijn jullie niet moe geworden? Nee, we worden naar vanaf gekomen. Kunnen jullie nog gekomen? Oh, dus het is een makkelijk voor jullie hè? Kunt het hier ook hè? Ja. Was ook een beetje lopen, waar? Ja. En weer die waterstof. Oh, ik weet er niet meer of aan. Nou, dan ik het aan moet beginnen tegen we winnen, weet ik wat. Het is deze hier. Nee. Dit is een muur. Ik denk dat nog toch? Moeilijk, nee, weinig van de zin, het is duurder. Ja, dat is duur, maar dat denk ik wel aan. Ja, het is beulen wij ja. Ja, hoe moet dat? Oh, dat is leuk. Dat moet doen tenminste. En denk je dat te doen hebt? Denk ik wel, weet ik. En hier dan? Oh, hetzelfde, ja. Zit je er ook toe zetten? Nee, dat is helemaal beulen toch, ja. Ja, maar dan denk ik ook dat om toe te doen. Ja. Oh. Goedendag meneer. Dat heb ook met je lopen, hè? Nieuwplek? Vind je Duits? Ja, dat was dit helemaal. Franzose. Ik probeer die te verstehen. Vind je die Duits? Ja, die vallen Vind je Duits? Belgisch. Oh, bij Belgisch. Oh, we zitten hier weer op de berg, ook weer bij een rustplaats. En hier sprak ik weer met een jonge man, die heeft ook meegelopen. Jongen, hoe vind je dit? Vermoeiend hè? Hoe vind je dit toch? Vind je het mooi? Mooi is het wel. Vind je hem niet uitdagen? Voor de win uitdagen hè? Voor je eigen of voor meerdere malen. Het is de eerste keer dat ik meedoe nog. En doe je het vaker? Of het vaker gaat niet. Dat ligt nou. Ik weet niet hoe het me achteraf bevalt. We zitten er wel middenin. En achteraf bevalt het niet. Nou bevalt het nog. Dus dat komt. Ik ga me niet verteren. Ik heb het heel vaak. Niet weet dit hè. Dus ik ga het doorgaan. En als je niet meer kan dan stop. En hij wil hier dus al lang zelf ook een slagloop gevallen.
En denk je dat je mooi loopt? Denk ik niet. Dat is de eerste keer dat ik de 5 kilometer maak. 2 kilometer heb je nu af. Nu ben ik 20 ongeveer. Dat wat zijn. Ik heb het niet precies vertellen. Nog één laatste vraag. Van wat komt nu? Zeg. En dan krijgen we nu even een test. Tussen de filmploeg. Waarom moet even testen? Meneer, hoe vinden jullie de rit? Nou, ik vind het ja, prachtig hè. Zo'n meter waar je in de open ziet. En af en toe zit de film onderweg. En het is mooi weer. En grote groep wandelaren. En hoe je staat aan de loopbaan met het meer. Dat is toch fantastisch. En wat denk je van de 330 deelnemers, zoveel dat er uitlopen? Nou, zo te horen, zo te zien, zullen we gauw een stuk of 50 afvallen. Maar ja, je moet wel klappen voor die mensen, omdat ze het aandurven. Dat klopt, ik heb de waardering ervoor. Zo, dan moet je maar proberen of het klopt. Net hier en vanuit die komen vanaf de 4 uur. En het bed getrommeld en nou hebben we er nog een stuk of 50. Een stuk of 50? En ook ernstig gevallen? Nee, alleen blaren en een beetje. Dus we kunnen er allemaal meelopen? We kunnen we allemaal door, ja. Nou ja, tot een beetje. Tot het einde. We können es sagen. Ein paar Belgien und sie verstehen Deutsch und gehen nur. Goeiedag. En u bent van de militairen? Ja. En u loopt graag? Ja, ik loop graag, ja. En vierde keer hier. Is dit al de 4e keer? Ja, 4e keer. En heb je geen moeilijkheden? Nee. Nog niet. U loopt makkelijk? Ja, gaat wel. Nou, en die andere militairen, voor welke afdelingen zijn die? Oh, dat weet ik niet, die ken ik niet. U bent van de huzaren? Ja, huzaren, van Kiekema. Van Kiekema? Ja. Eindhoven komt. Uit Eindhoven? Dus normaal zit je op de tank? Ja, normaal zit ik op de tank, ja. En nou gaat het niet op de rust wat te goed. Chef, hoeveel is het eruit gevallen? 16 vallen. 16 zit eruit gevallen. En dan zitten we hier op de Rijmerstok aan de Eng. En het is op het ogenblik is het 4:35. En we hopen maar dat er hier wat veel meer niet uitvallen, maar dus veel meer gaan inlopen. Dus dat er nog. Dus we hopen het maar. Maar ze hebben op het ogenblik hebben ze wel al 32 kilometer erop zitten. Hier staan we dan bij de hulpmoteurtjes, zullen we maar zeggen. Wat denken we ervan? Hoeveel zullen het eruit lopen? Allemaal. Als van ons, hè. Als we maar goed getraind hebben, dan zal het best voor elkaar komen. En dan zit het dan met blaren en zo. Zit dat nog goed? Ja, we hebben, hoeveel blaren hebben we gezien hier, jongens? 10 blaren hebben we hier gezien, ja. En, meer nee. Hoe moet het dan? Nee, het hoeft er niet, maar kon je zijn. 10 blaren hebben we gezien, ja. En dat is toevallig dus... We hebben nog een heel mooie groep bij elkaar. Verwachten, ja. Dank je wel. Graag gedaan. Ja jongens, hier gaat het gebeuren. We komen voor het bordje Sippenaken. We komen vanaf kasteel Beusdal en de groep is mooi bij elkaar. En een fantastische opname is hier op de film. En een stukje verder, gosh, daar komt een boer, hij doet het hek los en dan stromen we de hele weg vol koeien. Net voor de wandelaar. En dan moesten ze natuurlijk het tempo van de koeien aanhouden. Nou, en toen konden de achterblijvers ook wel bij komen. Maar dat vergeet ik niet meer. Ik heb de hele dag spaas. Hier gaan we dan even spreken met de heer Pieter, een van de bestuursleden. We vinden nu van de Nacht van Gulpen. Ja, de Nacht van Gulpen, dat heeft iedereen kunnen zien. Gisteravond zijn we gestart ermee. Het is gewoon met één woord geweldig.
We hebben 324 deelnemers. Op het moment zitten we op de camping in België. We hebben plus minus 25 uitvallers. Het weer is geweldig. De sfeer is goed. Dus wat moet het nog meer? Dus we hebben nog geen tegenslag verwacht? Wij hadden wel een kleine tegenslag in het begin van de tocht gehad. Maar die hebben we intern kunnen oplossen. En daarna is alles volgens planning verlopen. Dus volgens u zouden nu de deelnemers wat zijn gestart uit moeten lopen? Ja, nee, dat ben ik niet met u eens. De deelnemers krijgen nog een zeer zwaar stuk. De laatste 20 kilometer, daar zullen echt nog wel klappen vallen. Die 20 kilometer, is die los of is dat ook weer een groepsverband lopen? Nee, die 20 kilometer die van de camping in België gaan de deelnemers vrij uit, dus aan de laatste 20 kilometer beginnen. Maar we hebben de ervaring dat in het laatste stuk iedere keer bij de Nacht van Gulpen nog veel mensen uitvallen, omdat het toch nog altijd een zwaar parcours is. Je moet erop getraind hebben, is dat nu echt zo nodig? Ja, we hebben vandaag weer kunnen zien, we hebben meer uitvallers als normaal. Dat komt doordat veel mensen zeggen we beginnen dit jaar eens even aan de Nacht van Gulpen. Maar dan blijkt toch naderhand dat die zwaarder is als ze gedacht hadden. Dus u had toch wel tegenslag verwacht, want die doen zo'n kleine maat als het nu is. Ja, luister, we zijn nog niet aan de finish. Wij hebben gedacht vanmorgen dat we ongeveer een 35, 40 uitvallers zouden krijgen. Ik denk als we straks heel huid in Timpaan in Gulpen zijn aangekomen voor het drinken van het biertje op het succes van deze eerste lustrum, Nacht van Gulpen, dat we dan toch wel als resultaat zien dat we tegen de 40 uitvallers hebben kunnen noteren. Ik hoop dat er nog veel succes daarmee heeft dus met de Nacht van Gulpen. Hopelijk komen we nog verder mee en hopelijk komen we nog verder op. Niet dat het alleen in de streken van Zuid-Limburg komt. Ik had laatst, gisteravond had ik gesproken met een Rotterdammer. Hoe komt er zo'n Rotterdammer nu bij te weten dat hier de Nacht van Gulpen is? Ja, dat is gewoon de publiciteit die we maken in de landelijke bladen, in de wandelagenda's. We hebben vanmorgen kunnen constateren dat deelnemers zijn uit Frankfurt, uit Keulen, uit Saarbrücken, uit Engeland, van alle kanten. Dat is gewoon dat de reclamecampagne die wij voeren, dat die goed bij de wandelaars inslaat en ook de successen van de afgelopen 4 tochten. Het is een goede organisatie, er zijn veel jongens die dat op vrijwillige basis doen, zijn ermee gemoeid. Nu plukken we de vruchten ervan en de tocht stijgt ieder jaar en dat heeft hiermee te maken. Ik hoop dat er nog veel succes voor me heeft. Bedankt. We gaan nog eens even een gesprekje voeren met de burgemeester. Burgemeester, hoe komt het dat je dan nu zo vroeg dan al hier bent op het Belgisch grondgebied? Nou, je raakt ook natuurlijk een beetje in de ban van 350 wandelaars. En toen heb ik gisteravond het idee opgevat om vanmorgen toch maar een beetje vroeger het bed te stappen. Oh, dus vond het toch verstandig? Nee, ik vind het geweldig. Het is misschien ook een beetje de goede idee zijn geweest, maar ik vind het gewoon leuk om het eens even te zien. En de dochter met mij. Nou, dat is mooi van u. Nou, we zijn ongeveer 25. Ik dacht wat dan in 22 mensen er uitgevallen waren. Ja, ik dacht dat je de kilometers bedoelde. Oh, kilometers heb ik niet geteld, dus... Ik geloof, nu hebben we maar 18 als ik het goed geteld heb. Ik heb er net gestaan dat er 20 kilometer zijn van de camping Vieux de Mellet van Gulpen naar het startschot. Dan gaan we straks nog eens even kijken. Ja, dan zien we ons straks nog even en voeren we nog even een gesprek over het laatst. Voor elkaar hoor. Hier zitten we dan naast een loper. Beschrijf jullie. Erwin. En hoe komt uit? Hier ben ik. Dat is ook heel een stukje vandaan, hè? Ja, val bij Amsterdam. Dus we hebben
in de hoek gekregen voor eventjes mee te lopen en de nacht begulpen. Ja, dit was de tweede keer al. Hè. De tweede keer? We vonden de eerste keer? Nou, ik vond de eerste keer zwaarder dan de eerste keer. Dus deze keer vinden we het veel makkelijker? Ja. Ik heb me eigenlijk meer op voorbereid. En de route, hoe vinden die? Ik vind de route vind ik wel mooi, ja. Dus zouden we niet de route van vorig jaar terug willen? Nou nee, niet direct meteen dit jaar erop. Zou wel over een paar jaar weer natuurlijk, maar niet elk jaar dezelfde route. Dus dat is niet goed. Dus en u vindt dus de nachtwandeling, vinden die ook fantastisch? Ik vind het wel leuk, ja. Af en toe er tussendoor eens een keer een nachtwandeling, dat is wel leuk. Dus u vindt het toch mooi? Ja hoor. Ik denk dat u het volgend jaar weer die meedoet. Nou, daar moet ik nog even hard over denken, dat weet ik niet. Hoe weet u dat? Ja. Ik dank u hartelijk voor het gesprek. Ja, niks te danken hoor. Graag gedaan. Ik heb hier nu een gesprek met Ton Kroet uit Gulpen, de beroemde jager. Ton, wat weet je van de route? Ja, ik klaar. Heb je het volgend jaar weer meedoen? Even kijken. Dus is het toch hè? Ja hoor, dat is ja. En hebben ze zich al voorbereid op deze tocht? 1 kilometer. Dus gewoon op de vrije hand hebben ze gevraagd? Ja, op de vrije hand. Dus eigenlijk kan het dat er een op het idee gebracht heeft voor mensen met de loop. Ja, dat is wel juist hartstikke goed. Maar ik ben gewoon net gelopen. Over de spas was? Spas. Dat is wel hè. Denk je dat ze zo loopt? Wat? Met wat dat dat? Wat? Water leven. Dat is een andere weg. De hoeft best gelopen en de moest uitlopen. En dat is niet. Ja. Ton, dat gelijk. Ton, voor een verslag van Andy. Ik wens je nog veel succes voorbij. We spreken de snel niet hulpen. Hier staan we dan in de timpan bij het eind zijn. Stil war die Nacht, still
wird morgen sein. Plötzlich lachten zwei dunkle Augen, nur für mich, es war schwer zu glauben, zeigten mir den Weg aus der Einsamkeit. Und dann gingen wir durch die Straßen, schlafend lag die Stadt ganz verlassen, und wir hatten nur für uns Zeit. Auf den Stufen zur Akropolis hat mich zum ersten Mal geküsst. Auf den Stufen zur Akropolis sagte dass mich nie vergisst. Ich komm wieder zur Akropolis, wo ein Stück von mir geblieben ist. Jeden Tag, jede Nacht war für mich da und hat immer gelacht, auch wenn ich traurig war. Augenblicke wurden zu Stunden, neues Glück hab ich dort gefunden. Sterne zählten wir auf dem Mondenschein. Beim Sertage am letzten Abend sah mir ganz tief in die Augen, und dann war ich wieder allein auf den Stufen zur Akropolis. Hat mich zum letzten Mal geküsst. Auf den Stufen zur Akropolis sagte dass mich nie vergisst. Ich komm wieder zur Akropolis, wo ein Stück von mir geblieben ist. La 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 Rondje naar voren, succes van Vever, sprekende vrouwelijke hulpen. Hier staan we dan in de timpan bij het eind zijn, bij de eindstart. En dan hier spreek ik dan met een man die het uitgelopen heeft. We vonden de rit. Hè? We vonden de rit. Geweldig, leuk, maar uiterst vermoeiend. Vonden we niet uitdagend? Ja, dat wel. Ja? Ja. Wat vinden we aan de rit zo uitdagend? Nou, dat hij lekker lang is. Dat is de lange kilometer. Harry van Deurzen. Mart Everaard. Heieraad und Paul. Aart und Borgharen. Jan Zabelberg. Pierre Stein. Wim Stein. Nico Peet. Huub Steinbusch. En Woltering. Berry, stuur van Geroen, stuur van Geroen. Ja.
Hilbrun. Dames en heren, hij aanwezig. Dit zijn de jongens van het eerste uur van de eerste nacht van Gulpen, die ze 5 jaar achterin hebben metgedaan en 5 jaar achterin hebben ontgelopen. Ik wil niet bij iedereen een woordje erbij zeggen, want dan houden we het orkest beter kunnen heen laten. We hebben het orkest laten komen voor dadelijk de blarenbal van start te laten gaan. Ik wil bij een paar mensen iets zeggen. En dat is op de eerste plaats bij Mart Everaars. Dat is de man geweest die in de tijd de Hoeverslenter en mij toe gek hebben gekregen voor die Nacht van Gulpen te organiseren. We hebben dat die 5 jaar met veel plezier gedaan. We hebben dat ook die 5 jaar niet alleen kunnen doen. En dat alleen, dat wil ik niet zeggen, we hebben zoveel medewerkers gehad die 's nachts hebben met geholpen, die 's ochtends, die 's morgens, die ieder uur voor ons paraat waren. Vanaf dit plaats van de organisatie, hartstikke bedankt. Dus als er nu veel verloren hebt, dan hebben we het eigenlijk te danken mede aan de Mart Everaars, die toen daarmee begonnen is. Dan wil ik even over de Harry Akkerman. Wie verder met begonnen waren geen financiële middelen. Toen moesten we diezelfde deelnemers verzorgen wie we heden ten dagen nog verzorgen. We hebben toen beroep gedaan op de Harry Akkerman. En dat is toen allemaal feilloos verlopen. Daar heeft toen alles goed naar hun zin gehad. En dat was dankzij de Harry. De Gerry van Deurzen, dat was onze jongeling. Dat was de jongste deelnemer van de Nacht van Gulpen, 5 jaar geleden. Hij was 12 jaar oud wie hij begon. Gerry, uw huis had niet in de midden, want de zoot met problemen in de wijn, dat heeft het toch gedaan. Ik vind het geweldig, want het kind met 1 keer ieder jaar achterin de medaille halen met het